Ik weet niet wie van jullie nog op vakantie wil. Maar als je dit nummer hoort, nee, dan blijf je gewoon laat tussen. Oké. En van de nieuwste CD is heel zo klein. En dat nummer heet Opoe. Ik zie daar iemand klappen, maar men het even in de meter doen. Is dat misschien wel belangrijk of niet? Hey! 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 Kom ieder jaar weer vrom. En voor de zang lig je weer krom. Maar neem dat wat uit weer zien. Wil je maar een ding, dat is een restaurant. Niet dan, door een bank bij blie. Op een handen, de flinke pressie. Zo oud moet tussen, zo tap ze naar. Zo aan de plassen hier knap, hier in het café. Café. Ja! Heeft dit maar toe. Ja, ja. Wie pokken weer? Kijk hier, zou wij hier naartoe. Maar dan die bollen. Helemaal boven brand. Zit je nergens mooier dan hier op straat? Zo we hopen te staan. Zo tap ze nergens. Zo aan de plassen ik knap, hier in het café. Zo open tussen, zo tap ze naar. Zo aan de plassen ik knap, hier in het café. Zo open tussen, zo tap ze naar. Zo aan de plassen. Hier in het café. Hey, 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 hey. Oké.
Oké. Alsjeblieft, volgende nummer is speciaal voor Hugo. Hugo de Zakker. Oh, nog een oortje erbij. Zonder boeren geen tieten. Oh, eten. Laat het horen. Jo! Kom.